Welkom bij. Games 93. Hallo bij Games 93 en welkom weer terug bij een nieuwe special. En jongens, niet zomaar een special, maar de oudejaars special. Jongens, 2017 zit er bijna op, maar bijna is nog niet helemaal. Het was een mooi jaar. En natuurlijk hebben we zoals altijd, heb ik zoals altijd weer een jaaroverzicht voor jullie klaarstaan. Met de leukste, de grappigste, de zieligste, de raarste, de mooiste enzovoort momenten van 2017 voor Ultragames 93. Jongens, ik wens jullie veel plezier met het jaaroverzicht. En ja, let's play de jaaroverzicht gebeuren. Let's go. Ik heb hier een mooi highlighter QWERTY. Oh, auw! Oh, hij komt teruglopen. Hij komt teruglopen. Oh mijn god, hij is terug. Oh nee, daar gaat hij weer. Doei. And what's more, the enemy here is under the command of a man called Agendower, and he's in league with the Black Riders. I begin to understand. Aragorn wishes you to distract Agendower. Nu even. Hij straft op begrip. You've got them. Zie je, die dwerg doet toch wat? Ja, oké. Okay. Kunnen we een high knife? Dat is misschien wel een goed idee. Nee, we kunnen een haai niet knifen. Hé, kijk. Dit is wel leuk. Nu zijn wij bij de hand. Tadaa. Yeah, oké. In ieder geval, we gaan verder. Hi jongens. Kom je hier vaker? Een kaart. Op de kaart. Op de kaart. Op de kaart. Of iemand die achter zo'n kettingzaag. Ja. Achter een kettingzaag, precies. Achter zo'n warme zaag. En daar midden heel in. Ja, had gekund. Kippen! Pak, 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 pak. Het is super simpel. Je hoeft alleen maar een kleurtje op je oog te smeken. Maar ik kan dat weer niet. Ja. Dat is typisch niet. Pak de machete! Nee, Norma, niet doen. Hey! Hoppakee. Norma, wegwezen jij. Oké, dat ding draait. Oké, of het gaat heel goed. Of de boel ontploft. Dat is ook een manier om dat ding op te ruimen. Jongens, mijn pa kwam naar binnen. En hij lachte me uit. Dankjewel, Bob. Hoppakee. Ongehoord. Trofee vrijgespeeld. Trofee vrijgespeeld. En holy damn, wat was dat spannend net op het gegeven moment. Oké, we gaan weer even springen. Gaan we. Holy damn, wat een sprong. Wat een sprong. Ubisoft presenteert. Een waterglijbaan. Ik ben Niek en vandaag heb ik een, wat heb ik eigenlijk, een Niek probeert weer iets heel stoms wat ze niet kan video. Ja. Maar dit ziet er trouwens wel een vredig uit. Ja, dit ziet er vredig uit. Goed, waar zijn die haaien? Waar zijn die haaien? Maar ik wil ze zien, waar zijn die haaien? We zijn op weg. We zijn op avontuur. La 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 la, lekker wandelen. Door dit mooie gebied. We hebben nog geen auto. Die auto kunnen we niet gebruiken. Want daar kunnen we waarschijnlijk niks zien. Ja, la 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 la. Ja, nou, daar boven op die berg. Daar staat een heel mooi kistje. En in dat mooie kistje. Daar zit een heleboel loot. En daar zit, daar zit echt een heleboel loot. En dan zeg je. Hey la, hey la, hey la, ho, la la. Hey, hey la, hey la, hey la, ho, la la. Hey, dit is een heel veilig brugje. Dus ik loop er langs. Hey.
Ah, schattige ijsbeer. Schattige ijsbeer. Waarom moest ik zeggen dat ik jouw ijsbeer schattig was? Nee! Ga weg! Ga weg! Aan alle dames en heren. Vandaag herdenken wij het moment van deze kaars dat die aangestoken werd. Deze kaars brandt nu al 5 uur. Dus wij zitten nu te herdenken dat hij werd aangestoken. Waarbij een Lucifer, die we nog niet hadden in deze tijd, volgens mij, zijn leven moest geven. Amen. Oké, mooi. Dat was de kerkdienst voor vandaag, jongens. 1, 2, 3, 4. We lopen nog wat verder. 1, 2, en 3, en 4. En je put. Wat doet hij hier in the middle of nowhere? Hé, hey, botjes. Potjes, yay. Oké, maar zou er wat in die put zitten? Hé, hey, het is een doorgang. Oh shit, nee, nee! Fuck. Van wat jullie net zagen, ja, dat was een beetje kriskras hop op de botel systeem ABC. Ik ben heel goed in mission namen verzinnen. Vind ik een goed idee, gozers. Vind ik een goed idee. Vind ik een goed idee. Vind ik een goed idee. Hoppakee. Nou, evacuatie uitgevoerd. Of ik bedoel, executie uitgevoerd. Dank u voor het publiek. En bedankt voor de slachtoffers. Ik heb zo'n idee dat we in rondjes aan het lopen zijn. Oh god. Daar schrok ik dus echt helemaal van. Zou je misschien dikke lippen willen? Dan kan je ze gewoon lekker overtekenen. Want het maakt niet uit, want je bent een drag queen. Wil je nou super bruin worden? Dan kan je super veel bronzer gebruiken als je wil. Want je bent een drag queen. Of je wilt een keer super dikke eyeliner omdat je het eigenlijk niet kan. En altijd eigenlijk maar een dikke eyeliner uitkomt. Dan kan je dat ook gewoon doen, want je bent een drag queen. Dit zijn dus 3 dingen die je kan doen. Maar je kan er natuurlijk ook veel meer doen. Je kan bijvoorbeeld heel je gezicht vol met highlighten doen. Je kan van alles doen. Oké. Blijf hier. In de naam der wet. Blijf staan. Blijf staan of ik schiet. Blijf staan of ik schiet, varken. Blijf staan. Nu had je erom gevraagd. We zijn de pers. Wij zijn de paparazzi. We kunnen zelfs een foto maken. Cheese. Anders was hij zo dood. Kijk, die is dood. Zo. Actie met Daniel. Jee. Hé, we hebben een deur. We hebben een deur. Yeah. We hebben een deur. Oh yeah, we hebben een deur. We hebben een deur. We hebben een deur. Juppie, juppie, jij. Yeah. Er zit een gat in mijn dak. Er zit een gat in het dak. Ja, ja, een gat. Oké. Okay. Watch out. You better watch out. You better don't cry. Of iets in die richting. Because I'm telling you why Santa Claus is coming in town. Yeah. Santa Claus is coming in town. Yay. You're never alone in the dark. Dat is fijn. Dat is heel fijn om te weten. Aangezien ik nu in het donker zit. Even kijken, wie is er nog meer? Hey, Jappie, hoe gaat het? Nee, Jappie is er niet. Not everything is at it seems. Nee, nogmaals, Jappie is hier niet. Wie is trouwens Jappie? Ik ga eigenlijk gewoon een soort van kletsen. En ondertussen kunnen jullie andere dingen doen en zo. En gewoon lekker gezellig. Je kan ook naar mij kijken, want wie wilt er nou niet naar mij kijken? If I can make it there, I can make it anywhere. Oké, in ieder geval New York. New York, New York. Yay. Wij zijn sneller. Na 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 na. Oké. 1, 2, 3, 4, alweer een kilometer. 1, 5, 6, 8. Ik kan echt heel goed tellen. Zolang ze de bevolking hier maar. Ja, dat toverende mensen. Ze verdwijnen hier voor ons ook. Oké.
Oh, waar? Ah ja! You're dead! Motherfucker! Oh, er komt nog een vogel bij kijken. Oké, jullie komen op het goede moment, jongens. Are you serious, mate? Oké, ja, vooral handig dat we een beetje gaan bellen. Zo weet de vijand zeker niet dat we eraan komen. Ja, die zit er daar goed bezig. Er staat een beer op het dak. Er staat een beer op het dak. Ja, ja, een beer op het dak. Hoppakee. En bedankt bier. En nu neem ik je huid ook nog mee. Oh, gaan we dansen? Oké, dan dans ik mee. Ja, de la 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 la. Mooi. Waar zijn die dingo's gebleven? Dingo! Ding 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 dingo! Dat is een roepnaam natuurlijk, hè? Gewoon ding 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 dingo! Oh, hi, wie ben jij? If you're in the mood to try your gems and food, then drop your swag in my bag. It'll make you feel good. Dat ga ik dus even niet doen. Ik heb 3 jaar geleden mijn telefoon in de play laten vallen. Echt dom. Laten we niet. Niet achter je kijken. Oh, niks aan de hand. Ieder uur van de dag eet ik met een lach. Maak wat eten voor mij. Tja-la-la-la-la-la. Ik kan niet fluiten. We are the new champions! Oh yeah, we are the champions. We are the champions, my friends. Yeah. Want volgens mij moeten we alleen nog maar de laatste lesjes. Ja, we gaan de laatste lesjes, maar ook de laatste restjes eruit halen. Nee, we moeten gewoon de laatste restjes eruit halen. Kenlof, echt, hij moet toch... Die Kenlof is wel echt gek vandaag. Die Kenlof is gewoon een rare oude man. Ik kom letterlijk altijd te laat. Ik kan de meeste mensen niet lang in de ogen aankijken. Ik ben echt slecht in gamen. Ik geloof in geesten. Ik ben bang voor vlinders. Ik ben een paar keer verslaafd geweest aan de Sims. Ik heb hier een zo'n stukje en dat noem ik mijn afro-plukje, want het is best wel kroezig daar. Ik heb gewoon een liefde voor mijn Wankies. Ik heb echt serieus een haat aan boeken. Ik heb de Huawei P6 en hij is slecht. Ik heb een microfoon van de Action. Goedemorgen, ik ben van de huisinspectie. Belasting, ik kom uw belasting in. Nop, oké. Obsidian. Obsidian. Nog meer obsidian. 5, 4, 3, 2, 1. Ready for takeoff. Hoppadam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 p
Please, you must not tell anyone. I'm going to cut it off. Be gentle. I'm going to cut off his penis. Bless you. Goodbye. I'm sure she's joking. Ik hoop voor die man van wel, maar ik verwacht van niet. Kunnen we misschien nu toch naar die mevrouw toe, of naar die meneer toe gaan, om even te waarschuwen? Meneer, waar bent u? Ja, hallo meneer. Uw vrouw wil uw penis afhakken. Ja? Oké. Okay. Ja, iets sneller graag. Het ging even van slerger tot erg. Goed gezegd, Daniel. Van slerger tot erg. Nieuwste spreekwoord gevonden door mij. Jee. Oh, jij wil een granaat tegen je wagen aan. Helemaal niks. Ja, we zijn het verkeer aan het regelen. Jason, goede opmerking. In de winter slaap ik met 3 dekens. Dit zijn er 4. Hopelijk worden we niet gescared of gebeurt er helemaal niks. Verwacht van wel, maar hopelijk niet.
Vogel, moet dat nou? Goh, Jason. En dan kom je na ongeveer een halve minuut achter. Dat alles in de fik staat. Heeft hij wel de Amerikaanse revolutie tot een goed einde gebracht? Kom er. Je moet eerst naar boven. Zometeen mag je naar beneden. Yup. Burn. Burn, baby, burn. Hoppakee. Nog meer fiets. Oké. Hallo, gozer. Hoppakee. Hé, gozer. Hé, deze gozer doet een dansje. Ja, swing it, jongen. And the greenhouse is on fire. What kind of a place is this? Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out? I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven. Hoe komen wij de hel beneden zonder dood te gaan? Oh, ik denk dat het makkelijker gezegd dan gedaan is. Oké, let's go! Dat is nou zo'n mooie duik. Hoe kon ik zo missen? Hoppakee! Dat is how... Dat is... Nee, we gaan geen Duits praten. Oh god. Goed parkeerd. Catch the kitchen. Catch the kitchen, nee. Catch the chicken. Oké, kom hier. Kippie, kippie, kippie. Kunnen de mensen hier zwemmen? Dat neem ik aan als een nee, want die meneer is een beetje weg. Mensen, handen dan ook echt tegen. Okay. Sorry mevrouw. Sorry mevrouw. Oké, dat was iets te veel van het goede. Wij gaan naar de city gates toe. Wij gaan naar de city gates toe. En we kunnen hier twee tegelijkertijd nemen. Dus. Echt een remix in. Pam, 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 pam. Echt geweldig. Kip, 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 kip. Pak, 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 pak. Pak, pak, pak. Kom op. Iets sneller, die kip gaat al... Hij remt in één keer, oké. Een remmende kip. Hey! Moet dat nou? Oh god. En ondertussen ben ik aan het wegrennen voor tijger. Oh god. Tijgertje? Ik weet niet of je kan zwemmen, maar... Succes, hè? Kom maar lekker in het water. Ha! Hij kan niet zwemmen. Denk ik. Maar goed, vaak zwemmen met een tijger kan dat weer niet. Beetje teleurstellend. Oké, Jason. De echte schattenjager in mij zegt niet dat we dit moeten openen. Anders activeren we waarschijnlijk een trap. Maar oké, sure, why not. Ik kan het ook mis hebben. Oké, is het mes hier? Dat is het mes. Oh god. Waarom had ik dan niet naar mezelf geluisterd? Zou heel sterk zijn als hier piraten zijn. Zijn ze niet. Tenminste, ik zie ze niet. Maar het ziet er totaal niet stabiel uit! Oké, dat was dus de bedoeling. Ja? Kijk eens goed. En wat zie je? Vingers. Wat zit er op die vingers? Echt heerlijk, zo'n zwoele... Warme, lekkere zomeravond waar alles in de fik staat. Probeer die beer nou echt naar ons toe te rennen? Oké. Nou, dat was de beer. Wat is dit voor een rare disco party? Loop alsjeblieft nog een flink stuk naar beneden. Oeh, swing it. Of doe dit. Hoppakee. Hey, we kunnen wat zien. We kunnen nog steeds wat zien. We kunnen nog steeds wat zien. Ook echt. My luck. Oh. Oeh. Ja, dat was even de verkeerde knop. Citra, er is een orkaan bezig met je. Tot kijk. Tot ziens. Stuur maar een kaartje als je weer thuis bent. We moeten weg hier. Dwaas,
Dit ga je niet overleven. Je gaat er aan. Vaas, welterusten. Jason, gewoon doorblijven. Doorblijven stampen, dat mes door hem heen. Snij zijn hoofd eraf van mijn part. Die schurk is neer. Oh, daar gaan we gezellig nog naast hem liggen. I'm sorry. I don't like the way you are looking. Oké, dan kijken we wel een andere kant op. Nee, we kijken wel een andere kant op. Fuck you. Oké, fuck you. Laten we ons dan... Ja, die ging zwemmen. Ja, wat is het punt? And it's not like I am fucking crazy. Maar als jij ons al vermoord hebt, hoe kunnen wij dan leven, Vaas? It's like water under the bridge. Did I ever tell you the definition of insanity? Ja, dat heb je net verteld. Maar, Vaas, wat ben je van plan? Oh, Jesus. Oh, God. Nee, nee! Nee! Vuile schurk dat je bent! Oké, en nu? Jason, als je de boel los kan krijgen, graag! Want nu wil ik nog liever dan liever. Nu wil ik het allerliefst graag eventjes een kogel door zijn kop heen jagen. Of misschien wel een heel mitrailleur door zijn kop heen jagen. Waar de fuck zijn wij beland? Oh, ja, leuk! Oh, wow, zombie! Ja, dat was een redelijke explosie. Hop, hop, en hoppakee, en geweldig. Wat is dat? Nee, dat is geen voertuig die we kunnen gebruiken. Hoe krijg je dat voor elkaar? Ik dacht, we hebben een heel mooi lift gevonden. Nee hoor. Botsen jullie, zijn ze dood? Dat was niet de bedoeling. Je schiet een beetje tegen de paal aan, gozer. Ik zal je even helpen. Je moet er omheen schieten. Zo, dat ruimt op. Oh god, Geralt, springen! Ja, dat kan ook. Oké. Okay. Ja. Dit doet het niet meer. Goh. Hé, hij kan vliegen. Torturers! Kidnappers! Over wie hebben we het, meneer die de... Oh. Ja, ik ook. Daarom vraag ik het. Ja, dat werkt ook. Ik heb alleen nog steeds geen explosie gezien, gozer. Waar is de explosie? Daar is de explosie. Hoyt's stash is officially destroyed. Yep. Total Caruso moment, bro. This is so fucking awesome. You got no idea. No big deal. Komt u mee? U komt mee. Mooi. Komt u deze kant op? Ik wil u namelijk nog beter charmen. Hier. Gewoon, gecharmed. Het is echt net een dolfijntje dit. Het is echt een dolfijn. Het ziet er heel grappig uit, maar goed. Waar ben je, vriend? Oh, je gaat er vandoor. Kijk, wie is dat? Jongens, schakel die hond even uit. Als jullie willen. Dat is een beetje te effectief, gozers. Ja, dat rust hem. Dag. Zou dat pijn doen? Laten we dat niet gaan uitvinden. Hoppakee. Hoppakee. Even dat aandachtspuntje ook meteen weg.
Devlin zwemt een beetje boven land. Ja, la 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 la. Take on the role of a Girl Scout selling cookies. Ik weet niet of je het wist, map. Maar ik ben een beetje een jongen. Jij staat wel heel raar bij de kont van de ding te staan. Oh, je knikt ook nog. Aha, oké. Okay. Play alone. More than one player will cause issues. Ja, ik ben helaas alleen. Lonely. Nee. Wel, trusten. Oké, okay, aanbellen. Ik kom voor u iets zingen. De Sinter. Allereerst weg uit dit bed, want ik space hem alle kanten op. Help! Ik zit vast in mijn eigen bed. Kom je ook niet elke dag tegen? Ik zie al die zuurstokken. Jam, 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 jam. Voor de mensen die het niet weten, ik ben echt dol op zuurstokken. Maar goed, laten we niet alles opeten. Yay! I do it. We did it. We did it. Oh, oh, yes. We did it. Nee, ook niet van verzoeken. Oh, nu trekken we de kleren van mama uit. Dat is ook niet handig. Find the button Christmas Dreams map. We gaan dus de button vinden. Gevonden. Hallo, we zoeken wat. Hallo. Goedendag. Hey, bent u wakker? Nee? Oké. Okay. Hey, meneer, ik steel even alles leeg. Is dat goed? Wij stelen even alles leeg. Is dat goed? Oké. Okay. Rob de ding. De hardware store. Connor? What are you up to? Oh, no. Don't do that. There's no way of knowing what's on the other side! Maar nu wel. Nu weten we wel dat dat aan de andere kant is. Vader! Dat is nog een geluk bij een ongeluk. We do now. Ze zijn alle twee echt even baas. Ze heet opeens baas en Connor is baas. Echt geweldig. Oh, ik zag nog een beer. En ik schoot hem maar. Ja, ik zag één beertje broodjes smeren. Ik vond het helemaal goed. Zitten jullie nog steeds achterop? Jup. Oh. Oh god. Jongens, ik denk dat het beter is om af te stappen. We gaan dit veel slimmer aanpakken. Bijvoorbeeld door nu naar links te gaan sturen. En dan niet tegen die boom. A folding chair. Klinkt vet. I do not follow you. It's a chair that folds, Connor. Ho. You can fold it right up and stack them, store them, transport them. We require no creed, no indoctrination by desperate old men. All we need is that the world be as it is. This is why the Templars will never be destroyed. Oh ja? Maar jij wel. Wel trusten. Ik wou het eigenlijk niet doen, heten. Maar je dwingt me er een beetje tot. Laten we al niet meemaken. Nu in één keer weer een grot. En iemand die zichzelf weer opblaast. Holy damn. Oh! Kunnen we wat in jou zien? Lichtelijk. Dus ik neem je mee. Ik neem je mee. Geweldig. En we kunnen niet lichtelijk wat zien, we kunnen heel veel zien. Dus ik ben er blij mee. Ik neem hem zeker mee. Ik neem hem mee op reis. I'm going to freeze to death if I don't get this fixed. Are you Ben Church's man? Ik denk dat het een ja is. Ik neem aan dat het een ja is. Geen kanonnen? Dan doen we het op een andere manier. Maar Aquila, ik heb het zo vaak gezegd, heeft echt een geweldige ram. En... Kom maar hoor. Kom maar, Manowar. Hoppakee. Laat Aquila niet zingen. Oké, mooi. Kom maar. We hebben een job to do. Jee, nu weten ze dat wij er zijn. Hallo gozers, ja, ik ben de welbekende, wij zijn de welbekende Desmond Miles. We schakelen jullie uit. Ik neem even mijn vader mee. En ik zie je volgend jaar weer, hè.
Maar breng daar wel koekjes mee naar. Breng daar wel een kalkoen mee naar het kerstdiner. En jij ook, gozer. Oh! Ja, dat werkt wel. Oké, kom er van het schip af. Als je leven je lief is, van het schip af. We moeten aan boord van Aquila. Connor, kom op. Je kan het. Ik vertrouw op je. Oké, 10 seconden. Oh god. Ontsnappen uit de Man of War. Dat komt helemaal voor elkaar. Connor, opschieten. Als je leven je lief is, ren dan 100 keer sneller. Goed bezig. Als een echte kapitein. Come on, Desmond. Inigo. Oké, dat klinkt heel raar, gozer. Liever niet. Liever niet. En hij ziet zijn prooi. En hij schiet! Toch mis ook. En hij schiet! Zie ik nou echt zo mis? En hij schiet! Volgens mij ontploft het ding echt totaal niet. Ding, kan jij ontploffen? Kan jij ontploffen? Hij kan ook echt niet ontploffen. Oh god, ze hebben geweren. Wie komt in peace? Ze zijn met z'n drieën. Ze waren met z'n drieën. Oké, dat probleem heeft zichzelf al opgelost. Hoppakee. Oh god. Ja, racen zoals het echt bedoeld is. Please, nobody is listening to me. People are hurt, maybe dying. Last night, I thought it was thunder. But when I looked outside my window, I saw a plane fly right over the house. It was on fire. It was terrible. Oh, dan kan ik je geruststellen, want volgens mij zijn alle mensen dood. Afluisteren geslaagd. Heet hem. Moest dat nou heet hem? He's something else. Something special. Isn't that right, Haytham? Church told me all about you. And you should know better than this. You're not really in a position to be making threats, are ya? Valt echt niet op. Valt echt niet op. Oh yeah, het oude bekende toestel van Leonardo da Vinci. Yeah. Gozer, je bent de vuurkorver vergeten. I never properly said goodbye to you. I was not ready. So here I am. The weight of my responsibilities never seems to diminish. There is always something else that needs fighting for. This is something you never warned me of. Maybe because you thought I would have been deterred. You would have been wrong, but I know you were not accustomed to that. Life carries on here. The people seem happy. They are certainly safe, at least for now. One of my brotherhood asked me something I have been struggling with. What happens if, when we win, when we stop the Templars? It is a question I certainly do not know the answer to. Perhaps you did not either. Dan leven we verder in vrede. I miss you. Hoop ik. Ja, ik ook. Achilles. I miss my mother. I hope all is well with you, wherever you are. Ik hoop het ook. Achilles. Goodbye, old man. Until it comes time for me to join you, then I will bother you once again. En hoe? We gaan alles uit de kast halen. We gaan je weer pranken. We gaan je weer... We maken je weer de oude... Laten we niet over het graf heen gaan lopen. Achilles? Vaarwel. Goede vriend. Allemaal vuil? Of meneer? Sorry meneer. Oh, ik begrijp al wat er is. Uw vrouw heeft te veel spullen. Ik neem het wel even mee. Kom vooral deze kant op. Holy damn, wat gebeurt er hier allemaal? Firework. Echt, jongens, het is nog geen nieuwjaar. Gozer, wat doe jij hier? In the middle of nowhere. Oh, I should lay off the hang next time. Nou, misschien moet je eventjes stoppen met wiet snuiven, want volgens mij weet je totaal niet waar je bent. Jongens, dat was het jaaroverzicht. Ik hoop dat jullie het jaaroverzicht leuk vonden.
Ik hoop dat jullie het jaar 2017 leuk vonden. Voor jezelf, voor de wereld en voor Ultraman 93. Jongens, zoals ik al zei aan het begin. We zitten bijna op het einde van 2017. En dan kunnen we nog maar één ding doen. En dat is genieten van de momenten die we nog over hebben van 2017. En alvast uitkijken naar 2018. Jongens, hiermee wil ik ook meteen overschakelen naar jullie een mooi 2018 te wensen. Of een mooie jaarswisseling, hoe je het mij ook wil noemen. Jongens, steek lekker vuurwerk af. Doe wat je nog nooit gedaan hebt. Dat wou ik eigenlijk heel anders. Dat klonk heel anders in mijn hoofd. Maar goed, jullie begrijpen me wel, hoop ik. Geniet lekker van de overige momenten van 2017. En vier lekker de ingang van het nieuwe jaar. Jongens, dan zie ik jullie in 2018 weer. Dus eigenlijk volgend jaar zie ik jullie weer. Wat eigenlijk morgen is. Dat is eigenlijk best raar. Maar goed. In ieder geval, jongens. Dan zie ik jullie in 2018 weer. Met nieuwe video's, nieuwe series, nieuwe livestreams. Want die gaan we ook doen. Ik weet nog niet wanneer. Maar ik ben ze zeker van plan. Want ik heb echt zin om weer een keer te gaan livestreamen. Ja, er komen dus allemaal nieuwe dingen aan in 2018. Je gaat het allemaal zien. We gaan weer op avontuur met Evelyn en dat soort dingen in 2018. Maar dat is pas in 2018. Er komen nieuwe parodies aan in 2018. Maar goed, ik rafel nu al veel te lang door, jongens. Ik wens jullie een prettig eind van 2017 en een mooi begin van 2018. Ja, en dan zitten we aan het einde van deze special. Jongens, doe even een duimpje omhoog. Help mij mee. Help het kanaal mee. Abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. En ja. Jongens, nogmaals. Een prettige jaarswisseling. En ik zie jullie weer in 2018. Oftewel morgen. Valt er voor mij nog maar even te zeggen. En dat is. Doei! Wil je up-to-date zijn met alle video's, livestreams en andere bezigheden? Volg ons dan ook even op Twitter. Linkjes staan in de beschrijving.